om dat ballen te leggen, dan denk ik dat het sterk af. Dan heb ik verkeerd kant gezet. Onder de weg, schuif linksaf. Dus je toch... Ik ben klaar, want de rust is van de ja, mooi lang is het niet. Hop! Dat is voor links. Ja, die komt direct aan en hij gaat voor links. Dat alle terug te leiden. En die schuif wordt het. Die ballen zijn eigenlijk wel. Ja. Nee, die kan niet.